Laat ons even kijken naar haar deelname aan de preselectie bij de BRT voor het Euro Song Festival. Graag, graag. Samson en Delilah, Emily Starr. Voilà. Daar verschijnt ze achteraan. Ja, ja, zie de. Ja, die benen komen inderdaad alsmaar dichterbij. En inderdaad, fantastisch kostuum. Ja. Die benen komen perfect tot hun recht. En ook bij jou kwam er iets tot zijn recht. Ja. Maar het is vooral indrukwekkend, Bart, als ze door de knieën gaat. Je moet eens goed opletten, dat zie je straks in het topshot heel goed. Ja, die benen lijken kilometers lang. En ze zingt ook heel goed. Hè? Absoluut, ja. En haar lippen blijken met autolak geverfd te zijn. Ja, je kan dat elegant noemen, maar het is toch vooral dierlijk, hè? Wondermooi. Bestaat er de replay-knop in dit programma? Je krijgt de DVD straks mee. Oh, okay. Maak je geen zorgen. Maar ben je een benentippen? Nee. Nee? Nee. Ik ga voor het geheel. Ja? Zelfs voor mij was Emily Starr een zesbeense verschijning. Ja, dat is waar. Omdat die twee dames, die voor mij was die zesbenig. Op die manier, ja. Ja? En een geheel? Een goede zangeres ook. De realiteit vertelt ons, Bart, dat ze maar twee benen heeft. En die heeft ze vanavond ook meegebracht. Graag een applaus voor Vlaanderens indrukwekkendste benen met daarop een pracht van een vrouw, Emily Starr. Emily, welkom. Blij dat je je benen meegebracht hebt. Ja, zonder gaat niet. Ja, het ging over alles, hè? En, ja. Oké. Okay. Niet alleen de benen. En ook over de liedjes en alles, hè? Okay. We zijn blij dat je zoveel jaar later aanwezig wil zijn. En start het er altijd in die benen kan. Maar je lijkt veel kleiner in het echt. Wat niet erg is, hè, want ik ben voor kleintjes. De politie weet dat. Ja. Daar heb je geen zorgen over. Maar Emily, Bart was net aan het vertellen hoe gek hij werd van jouw benen in 1981. Maar laten we even teruggaan naar het begin. Wanneer heb jij bij jezelf ontdekt dat die benen toch anders waren dan de benen van de andere meisjes? Anders? Ja, ze waren iets anders. Ze waren aan de slanke kant, zijn ze nog steeds, uiteraard. Maar vooral lang. Maar lang. En het kleed natuurlijk, dat is zodanig een beetje gemaakt, dat is ook een idee van ons, dat wij die split niet hier op de zijkant hebben gemaakt, maar meer naar de voorkant, waardoor je iets hoger kan gaan met de slip. Ja, ja. En het been dus ook nog een beetje verlengd. Ah, dat is eigenlijk een trucje. Nee. Dus je benen kwamen normaal maar tot hier? De benen zijn lang, ja. Maar laat ons nog eens even kijken naar je optreden in Dublin. Ja. Want daar komen je benen ook schitterend tot hun recht. Ja. Dus dat kostuum heb je daarvoor speciaal ontworpen. Ja. Kijk, Bart, en ze gaat speciaal voor jou door de knieën. Dat maakte de jonge Bart Peters helemaal gek. En dan heb je nog een trucje in petto. Door deze beweging krijg je nog 4 extra punten van de jury. Dat is tof. Dat is tof. Dat kostuum is speciaal ontworpen. Ja. Is dat een idee van jou? Ja, eigenlijk wel. Een idee van mij en dan ook mijn man, die ook toch wel een beetje... Tony Winter. Tony Winter, yeah. Yes, that's the man. En omdat het dan ook een liedje was die een beetje naar de Romeinse of de Bijbelse sfeer gaat. Ja, Samson, Delilah, een Bijbels verhaal. Hebben we zo'n klein beetje de stijl van Cleopatra, de Romeinse kledij. Vandaar dat kostuum, de Samson-rok eigenlijk. Met de twee splitten. De Samson-rok, ja. Bart, heb jij daar toen tekeningen van gemaakt? Ik had gewoon schrik dat ik de natuur onrecht zou aandoen. Wat ik daarvan in mijn hoofd, in mijn fantasie had, dat wilde ik niet vergallen door een teken. Ik vond dat zo mooi. Maar eerlijk gezegd, niet alleen dat. Ik ben echt een kenner. Want bijvoorbeeld, jullie kwamen, verbeter me, maar jullie kwamen toch in het programma Hitring? Ja. Ook met liedjes, zoals Get Up. Inderdaad, Get Up. Ja. En met een soort... Ja, dat was meer een rocknummer zo. Toen was je dat jullie rustig verder en ik ga er wel even tot binnenkort. Nee, maar toen was jij meer... Toen deed je me meer denken aan Tina Turner. Ja, dat was een lederen pakje toen. Maar ik bedoel nu ook vocaal en zo. Ja. Maar ga verder.
gaan verder over dat lederen pakket. Ja, ik weet dat Tina Turner ook regelmatig in het leder is gekleed. Ja, ja, ja. Ja, de stem was daar anders dan Samson. Samson is met een halve kopstem gezongen. En Get Up is met volle buik gezongen. En met keelbuik, ja. Kiezelsteentjes, dus, gewoon. Ja. En dat, daar zat een beetje een ruwe Jezus. Een grille. Ja, dat is het. Dat was het. Ja. Het gaat mij meer om de kiezelsteentjes. Mag ik even zeggen dat jullie partners ook voor de buis zitten? En dat ik... Emily. Het was voor 1981 een vrij spraakmakend kostuum. Ging de BRT daarmee akkoord met dit soort kostuums? Eigenlijk niet. Ik heb de preselecties gedaan ook met dit kleed. Ja. Maar achteraf, toen we het contract gingen tekenen voor Eurovisie Songfestival te doen, werd ik wel eens op het matje geroepen door de toenmalige directeur van de BRT. En die zei van, Emily, je hebt een pracht van een kleed, maar die spleten moeten dicht. Dat kan niet. Spleten? Ja, de splits bedoel je? De spleten moesten dichtgenaaid. Dus ik recapituleer even. De directeur riep jou op zijn matje om de spleten dicht te naaien. Ja. Het moet een leuke tijd geweest zijn, de BRT in de jaren 80. Ja, in ieder geval moesten ze toch een 30 centimeter dichtgenaaid worden. Maar ja. Toen zei ik, maar... Ja. Maar dat heb je niet gedaan. Omdat het is een komisch programma, hè? Omdat de SM-richter zo in grote problemen is gekomen. Ja. Maar ik heb heel beleefd en heel braaf van ja geknikt. Ja, meneer directeur, dat komt in orde. Maar toen ik zijn deurken heb toegedaan van zijn bureau, heb ik gezegd, ja, dat zal wel, dat doe ik gewoon niet. Ja. Want dat maakt act natuurlijk. Exact. En de act was daardoor inderdaad... En ik heb het gewoon niet gedaan. En je ziet, nu, 2009, iedereen spreekt er nog van. Absoluut. En zelfs Terry Wogan, de bekende BBC-presentator, had toen lovende woorden voor jouw sexy stelten. 16 is the Belgian entry. One of their strongest, I think, for a long time. It's called Samson. It will be sung by the 23-year-old Emily Starr from Ghent. Best legs in the contest. And one of the best singers as well. Ongelooflijk complimenten. Best legs in the contest. Ja, ja, ja. Ik had trouwens ook een zangeres in mijn jeugd waar ik zot van was, omdat ze gigantische lange benen had. Hier zien we ze, Sabrina. Ja, die heeft gigantisch lange benen, want hier staat ze in het diep. Hè. Dat zijn de best boobs in de contest. Ja, je was een grote disco-hype in de Benelux. Ja. Maar wist je dat, Bart, dat ze... Mag ik nu even afgeleid zijn? Ja, dat mag je gewoon. Absoluut, door uw decor. Omdat dat ben ik ook niet vergeten. Ja, je bedoelt die man daar in het midden? Nee, ik heb meer over die dames. En dan is Emily natuurlijk heel indrukwekkend. Maar er is ooit een periode geweest dat ik dan dacht dat ze te weinig leer hadden. Hè? En dat ze dat dan op een scoutsachtige manier hebben moeten. En dan later zag ik daar de gigantische sexiness ook van in. Ja, ja. Maar ook van u echt schoon. Ja. Hij is er wat gedaan, hè? Ja, ik ben er wat van aangedaan. Geen probleem. Maar ik kan heel ontroerd zijn door seks. Geen probleem. Maar je mag ontroerd zijn. Je mag ontroerd zijn, maar witse wacht, want er is een moord gebeurd in Halle. Dus... In de mum van tijd in de jaren 70 word je de disco queen van de Benelux. Ja. Maar dan heb je nog een carrière in een ander land. Wist je dat, Bart? Dat ze ook een carrière had in Japan? Enfin, niet in café Japan, maar Tokio. Japan. Gewoon. Ja. Ik weet dat je ook daar bent. Ja, ik heb daar regelmatig op tournee geweest. Mm-hmm. En inderdaad, ik heb daar aardige hits gescoord in de top 100 naast de Michael Jackson en een Tina Turner. Stond ik daar, en hoe komt dat de Japanners dan zo gek waren van jou? Mijn benen. Ja, ja, voor hen was je een soort Godzilla, of Beenzilla eigenlijk. Ja. Ja, maar ik ben natuurlijk niet in Japan geraakt door die benen, uiteraard. Wel door mijn muziek. Door het vliegtuig. En, ja, ook onder andere, ja. In de jaren 70 en 80 was je regelmatig te gast in Japanse tv-shows. Ja. Hier zien we jou het nummer Moskou brengen. En dat was, Bart, met het kostuum dat jou bijzonder aanstond, hè? Dat zie je dan niet. Ja. En dan heb je nog een kort gesprek met de Japanse Bart Peters. Arigato. Arigato. Arigato, dank je. Kiinaru kostuum nan dakedo, kore dare ga kangae no kana? Dare, nani, gomenasai, dare ga? Kostuum ga sugoku kiinaru wa ne. Sexy de ne. Ne, hai. Did you think of these costumes yourself? You have somebody to make them for you? Well, we had a woman in our country who made it for us, yeah. But we designed it. Super.
Ja, voilà. Prachtig avontuur daar in Japan. Ja, ja, ja. In de jaren 80 verdween.